bij de Admiraliteitsdagen willen we nog buiten met mooi weer, met een prachtig orkest als nieuw lied van Noord-Eerst Friesland naar voren brengen. Wij zijn er heel blij mee. Wij danken de Nienke van Hichtensquallen, wij danken de kinderen, wij danken de componist, wij danken iedereen en uiteraard de topmuzikale begeleiding voor deze start van een nieuw icoon voor Noord-Eerst Friesland. Ik ben ten eerste persoonlijk natuurlijk al heel erg geïnteresseerd in klokken, luidklokken en bijaarden. Daar begint het natuurlijk mee. Maar toen had ik eigenlijk als basisidee van die nieuwe gemeente, die moet meer gaan leven onder de bevolking. En hoe doe je dat? Door de kinderen erbij te betrekken. En dat was eigenlijk het uitgangspunt om iets voor het basisonderwijs te doen. Nou, dat is een beetje uit de hand gelopen, denk ik. Met wat we hier nu gezien hebben. Het luiden van alle klokken in de gemeente vandaag. Het spelen hier op de bijaard tot slot, wat prachtig gedaan werd. En daarna de kinderen die hier voor het college hun prachtige lied konden zingen. Gebeurt er nu verder nog iets mee? Nou, dit is eigenlijk het einde van dit project. Maar nou kreeg ik van de week, toen ik met klokkenluiders aan het bellen was, van een van de klokkenluiders de opmerking: dat lied, gaat dat nou naar alle scholen in Noord-Eerst Friesland? En vandaag had de burgemeester het zelfs over de Admiraliteitsdagen hier. Ik zou het zelf leuk vinden als dit lied in alle scholen beschikbaar komt in Noord-Eerst Friesland. En ik zou het ook leuk vinden als straks met de Admiraliteitsdagen er hier honderden kinderen op het podium dat lied staan te zingen.